We zijn in Rinsum geweest en we zijn onderwijs naar Theo en Wilma. Ja, ze hebben een moeilijke jaar achter de rug met ziektes en overlijden. En Theo zit weer in de lappenmand, want hij wacht op een galblazenoperatie. Nou ja, alle reden natuurlijk voor een mooie opkikker. We hebben een prachtige schaal oliebollen en nog wat oorspel van echte bakker Eddie de Jong mijn naam. Dus we zullen even zien als ze thuis binnen. Volk. Goeie. Ben je Wilma? Ik zelfs probeer even naar de kant van. Ik zie net meid, dus ik zie Oh, het in de vriezer. lekker. Goeie. Ben je Wilma? Ja? Helemaal goed, dan ben we op het goede adres. We hebben namelijk een heel mooi pakketje voor je, voor jou en Theo. Ah, geweldig. Nou, waar hebben we dat te danken? Ja, heb je enig idee? Nou, Miss Klantachter misschien? Petra van Dekken? Oh, vrouw van een collega van mijn man. Oh, geweldig. Nou, hey, is helemaal te gek. Nou, wat leuk, wat lief. Ja, leuk hè? Ja, hartstikke mooi. Ja, want mooi. ze vertelde dat, nou ja, je hebt nog een roerige ier achter de laag. Klopt dat? Absoluut, ja. Kun je er misschien wat oor kwijt? Mijn man is sinds april opname in het ziekenhuis. Hij had 4 maanden in het ziekenhuislijn. 3 maanden in het MCL en een maand in Grace. En hij moet nu nog opereren worden. En toen mijn man in Grace lag en ik weer daar bij hem in het hotel, is mijn mem heel plotseling overleden. Dus zonder dat ze ziek weer wat er nog aan weer. Dus ja, het weer echt heel erg roerig. En het is nog net klaar, maar we gaan goede hoop dat het weer goed komt met mij. Het is misschien wel echt alles tegelijk, zeg maar. Ja, absoluut. Ja, zeker. Nou, dat verdient het sowieso een mooi uiteinde, hopelijk op deze manier. Maar wat een lekker spel erbij. Heerlijk, ja, absoluut. Zeer van Petra. Van Dekken? Ja. Ja. Nou, wat leuk. Leuk hè? Ja, prachtig. Jazeker. En een leuke verrassing. Ja. Nou, hartstikke leuk, ja. Oh ja, we hebben het verhaal een beetje begrepen van je vrouw, maar ja, hoeveel je nou? Het gaat nou knap. Ja, het gaat het heden knap. Ja, ik ben er nog net. Ik moet nog de galblazen nog kwijt. Maar die had het uiteindelijk veroorzaakt al hier. En ja, er zal je nog wat afwassen, hè? Ja. Maar we zijn er nog. En dat hele product kan het net zeggen, nee, zo'n kwaal. Want wat weet je dan precies? Ik hier een ontsteking en een halfvleesklier. En ik wie 118 kilo. Ik hier zo'n product vocht aan me. Even zien, 40 kilo vocht. Hier, ja. En dat ziet me al hier onder het vel. Laten we dan hopen dat volgend jaar een batterie wordt van je maar allebei. Wel, ja. Dat hoop ik wel, ja. Ja, intussen had mijn ook nog overleden. Ja. Dus daar kon ik echt net bij wezen. Dat het wie al hier wel raar wat eraan wie. Ja. Dit wie vroeger mijn jaar. Ja. Ja. Nou, dan is het dubbel en dwars vertellen natuurlijk. Ja. Ja, dit is... Nou, fantastisch. Ja. Verrassend.